We krijgen nog maar heel weinig kinderen. En dat geldt niet alleen voor Limburg, maar ook voor Nederland en ook voor Europa. Wat betekent dat voor onze toekomst en speelt er nog een rol in de formatie? Vandaag hier aan tafel Raquel Garcia-Armida van de Wallen, Europarlementariër van D66. Ze geniet nog na van de overwinning die ook telt hier in Europa. Jan Latte is er, u kent hem als hoofddemograaf van het Centraal Bureau voor de Statistiek. En Reinier van Landschot is Europarlementariër voor Volt en hij komt uit Maastricht, de stad met de allerlaagste geboortecijfers van Nederland en nog een van de laagste van Europa. Vandaag in een hele vruchtbare avondgast Europa. Ja, van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement, waar we dadelijk natuurlijk gaan spreken over de vruchtbaarheidscijfers. Maar eerst nog even over de politiek en natuurlijk over de verkiezingen. Van harte welkom hier aan tafel. Mevrouw Garcia, wordt er nog vaak gefeliciteerd? Nog steeds, ja. Ja, af en toe komt er iemand nieuw tegen en dan gaan ze wel van harte gefeliciteerd zeggen. Of congratulations. Ja. Telt het hier in Europa? Werd er goed opgelet? Ja, zeker. Ja, wij merkten het meteen. Want het is in deze tijd niet zo... nou, het is best wel bijzonder dat een sociaal-liberale partij verkiezingen wint. Dus dat viel wel op, inderdaad. Ja. Ja, dadelijk gaan we het er uitgebreid over hebben. Jan Latte, u ook van harte welkom. Dadelijk natuurlijk over de vruchtbaarheidscijfers. Maar mogen we ook een beetje feliciteren met de verkiezingsuitslag? En waarom? Voor 50PLUS heeft u nog op de lijst gestaan in een eerder leven. Ja, maar goed, 50PLUS ben ik inderdaad. Maar ik vind het ook belangrijk dat er een partij is die iets doet voor de jeugd. Ik denk dat we daar met name aandacht voor moeten hebben, gezien die dalende geboortecijfers. Ja, daar gaan we het dadelijk uitgebreid over hebben. Gesproken over dalende geboortecijfers. Reinier van Landschot heeft meegeholpen om in ieder geval het geboortecijfer in Maastricht een beetje te verhogen. Precies. Vrij recentelijk ook nog. Ja. Hoe is het met de nieuwe generatie? Een half jaar geleden is mijn dochter in Maastricht geboren. En die maakt het goed. Zeker. Ja, en slaapt papa al? Nou, dat is wat minder. Maar voor het gebrek aan slaap krijg je heel veel liefde terug. Ja, dat is zeker waar. En energie. Goed. Ja. Dadelijk daarover natuurlijk. Maar eerst even naar die verkiezingen. En de uitslag natuurlijk van Raquel Garcia al zei, werd ook in Europa opgemerkt. Hier zijn de sfeerbeelden van die verkiezingsnacht. We hebben vandaag de beste uitslag van D66 ooit neergezet. En we zijn misschien wel de grootste partij van het land. Het is ook duidelijk dat ik, om wat voor reden dan ook, mensen niet heb kunnen overtuigen om op ons te stemmen. Wat een fantastische uitslag. We hebben gewoon de hoofdprijs. Het is wel een klap. Bedankt jullie allemaal. Super. Onze Volkspartij voor Vrijheid en Democratie staat 4 overeind. Ja, zo werd er dus inderdaad gedanst. En terwijl er gedanst werd, kwam er ook een tweetje van de leider van de fractie van Renew Europe, die heel blij was met de verkiezingswinst, of in ieder geval het goede resultaat van zowel D66 als de VVD. Excellent nieuws, zei ze er zelf bij. En dat heeft alles te maken met het feit dat D66 en de VVD hier in dezelfde fractie zitten. In Nederland de verschillen wat groter dus dan in Europa. En vraag van Raquel Garcia, hoe zit dat nu precies in uw club? Kunt u dat een beetje toelichten? Jazeker, wij werken samen met de VVD in de liberale fractie in het Europees Parlement. Het is best wel een diverse fractie. Hè. Er zijn wat klassieke liberalen, de sociaal-liberalen, waar D66 een grote rol in speelt binnen de fractie. En natuurlijk zijn er af en toe wat verschillen, maar over het algemeen kunnen we toch wel tot een gezamenlijke positie komen. Want hier in het Europees Parlement moet je elke keer weer compromissen sluiten. Zo ook binnen je fractie. Dus ja. En compromissen natuurlijk over stikstof, over defensie. Dat wordt bijvoorbeeld hier aangestuurd. De migratie ook voor een groot gedeelte. Hier spreekt u dan met één mond. In Nederland weten we, is dat anders. Hè? Moeten nu CDA en D66 proberen om de VVD te verleiden zich aan te sluiten bij die nieuwe coalitie. Is het dan vooral een inhoudelijk verschil of toch ook wel persoonlijk of qua stijl sinds de wegen zijn gescheiden?
Nou, ik denk dat wij qua inhoud ook best dicht bij elkaar zitten op een aantal thema's. Op een aantal thema's niet. Ik denk dat dat evident is gebleken tijdens de campagne. Maar wat ik belangrijker vind is dat wij nu samen, D66 en het CDA, een positieve agenda voor Nederland willen neerzetten. En wij hopen dat er zoveel mogelijk partijen zich daarbij willen aansluiten. Waaronder, laten we hopen, ook de VVD. Ja. En kunt u helpen vanuit Europa om die liberalen bij elkaar te krijgen? Nou, wat we sowieso proberen te doen is altijd naar de overeenkomsten te kijken. En heel veel van de grote thema's die nu op tafel liggen, zijn ook Europese thema's. Dus kijk naar migratie bijvoorbeeld. Wij kunnen dat alleen goed gaan regelen met de goede implementatie van het Europese migratiepact. Van de afspraken die wij met elkaar, ook D66 en VVD samen, hebben gemaakt op gebied van migratie. Ja, maar wat mensen niet begrijpen, hier bent u het met elkaar eens en in Nederland lopen jullie vechtend over straat. Vechten over straat, nou, dat vind ik wel heel zwaar, hoor. Kijk, de VVD heeft andere keuzes gemaakt, zeker tijdens de campagne. Ze hebben een duidelijk andere boodschap neergezet dan die van D66. Maar wij blijven erbij. Wij zijn een positieve kracht, een optimistische kracht. En op heel veel fronten, waaronder trouwens en niet onbelangrijk, verdedigen van de klimaatdoelen en ook de geopolitieke situatie en de positie van Europa als het gaat om meer investeringen in defensie. Daar zitten we echt heel dicht bij elkaar, VVD en D66. Ja. En dat is positief. Ja, dus u zegt eigenlijk van waar we elkaar hier in Europa kunnen vinden, zou dat in Den Haag eventueel ook een optie moeten zijn? Moet wel lukken, ja. Oké. Meneer Van Landschot, Ja. Mevrouw Garcia heeft u helemaal opgegeten. Nou, ik vind het goed voor het Nederland dat D66 en het CDA groter zijn geworden. Ik heb ook al eerder mevrouw Garcia daarmee gefeliciteerd. En voor Volt is het nu zaak om vol goede moed door te gaan. En gelukkig zijn we een Europese partij. Dus we hebben bij de lokale verkiezingen in Noord-Rijn-Westfalen, grenzend aan Limburg natuurlijk, 80 lokale zetels gehaald. Volgend weekend hebben we in Frankfurt onze grootste bijeenkomst ooit. Er komen duizenden mensen bij elkaar vanuit heel Europa. En afgelopen zaterdag heb ik het congres gehad van Volt Limburg. En daar hebben we de kandidaten voor de gemeenteraadsverkiezingen van Maastricht gekozen. En daar zie je zoveel talent en enthousiasme dat ik de toekomst voor Volt heel veel vol vertrouwen tegemoet zie. Ja, en hoe leest u die verkiezingsuitslag dan, waar u achteruit ging in zetels? Nou, ik zie dat wij misschien te weinig onze Europese karakter hebben weten te benadrukken. Er zijn heel veel mensen die naar ons toe zijn gekomen en hebben gezegd, ja, we overwogen op jullie te stemmen. En we stonden eerst ook op 5 zetels in de peilingen. Maar aan het einde in die grote dynamiek is het ons niet gelukt om onderscheidend te blijven. En daarom gaan we het de volgende keer nog veel beter doen. En we zien dat onze ledenaantallen groeien. We zien dat we in andere Europese landen ook aan het doorgroeien zijn. Dat we hier met 5 mensen in het Europees Parlement veel gedaan kunnen krijgen. Dus we gaan ervan leren en weer door en verder bouwen. Ja, dat is duidelijk. Goed. We weten dus inderdaad dat er op dit moment geprobeerd wordt om te formeren. Om te kijken van ja, kunnen we uiteindelijk samen in ieder geval een basis vinden waaraan meer partijen zich kunnen committeren. Er wordt wel natuurlijk ondertussen ook gewoon doorgeregeerd. En bijvoorbeeld over migratie werd er besloten, de grenscontroles, die gaan we nog 6 maanden verlengen. Zo klonk het. Ja, en daarom verlengen we ook met 6 maanden. Dat is ook wat de commissie van ons verlangt. Ja, net als onze buurlanden vinden wij nu nog niet de tijd gekomen om daar vanaf te gaan. We zien ook dat we nog steeds mensen aantreffen. Uiteindelijk hopen we dat met het invoeren van het Europees Migratiepact halverwege 2026... dat we daadwerkelijk effectievere procedures aan de buitengrenzen krijgen, waarmee dit tot verleden zou moeten behoren. Ja, zo ziet het eruit dus op dit moment bijvoorbeeld in Heerlen of in Venlo of in Sittard-Geleen. Renier van Landschot, hoe kijkt u hiernaar? Ja, een stap terug in de tijd. Schengen is een van de allermooiste dingen die Europa heeft voorgebracht. Namelijk dat we geen grenscontroles meer hadden en dat we vrij kunnen reizen, kunnen werken over grenzen heen. En dit voelt voor mij als een symboolpolitiek die niet helpt. En we zouden wat mij betreft zo snel mogelijk ermee moeten stoppen. Ja, sorry. Ja, ik had het idee dat jij iets wilde zeggen. Nou ja, dankjewel. Ja, dat ik het helemaal mee eens ben met wat je net zei. En bovendien, omdat, en dat weten wij allebei, het is niet effectief. De grenscontroles doen niks.
Ze helpen niet met het terugdringen van migratie. Ze kosten bakken met geld. En we horen zowel aan de Duitse kant als aan de Nederlandse kant dat die zeer kostbare middelen van agenten veel beter naar iets anders besteed zouden kunnen worden. Maar de minister zegt, van ja, er zijn weliswaar niet zo heel veel mensen tegengehouden, maar via dat tamtam van TikTok of van Insta komt dat terecht bij de potentiële bezoekers. We hebben 23% minder asielzoekers in het derde kwartaal van 2024. Dat heeft niks te maken met die grenscontroles, maar te maken met veel grotere trends waar de grenscontroles totaal geen invloed op hebben. Ik vind het eigenlijk een symbool van het onvermogen van de vorige regering en de demissionaire regering om iets substantieels voor elkaar te krijgen. Dat ze naar deze dure, oneffectieve maatregelen moeten grijpen om in ieder geval de schijn op te houden dat ze iets zinvols doen. Waar ook over beslist moet worden natuurlijk in het nieuwe regeerakkoord of formatievoorstel of wat dan ook is, hoeveel gaan we uitgeven aan defensie? Nou, en als het aan de secretaris-generaal ligt van de NAVO, is dat heel veel. Hij bezocht de NAVO-basis in Brunsum. It's a pleasure to be here today and thank you for hosting me here in Brunsum. Here at Joint Force Command in Brunsum, you are looking to our northern and eastern flanks. These are areas where Russia constantly tries to test our resolve and our responses. But the men and women in Brunsum make sure that NATO's posture in this region remains strong and credible, no matter the threat or provocation. NATO has responded quickly and decisively to Russia's airspace violations. And every day, our strong presence on the ground demonstrates our resolve. I look forward to working together to strengthen our deterrence and defense. So again, thank you for the warm welcome. Thank you so much. Ja, en blijft natuurlijk uitermate actueel. Renier van Landschot, hoe kijkt u naar de secretaris-generaal hier? Nou, ik vind het heel goed dat er is besloten om 5% van ons bruto nationaal product te gaan besteden aan defensie. We zien dat het gevaar van Rusland substantieel is. Deze week weer is er in Polen een aanslag gedaan op een treinspoor. En de voorbeelden blijven zich maar opstapelen. Ondertussen gaat in Oekraïne de oorlog door, sterven er iedere dag mensen aan het front. En dat laat zien dat we heel veel moeten gaan investeren in onze veiligheid om het ook zelfstandig te kunnen doen, los van de Verenigde Staten. Daarom ben ik blij met die extra investeringen. Ik denk wel dat als we dat gaan doen, laten we het dan ook slim doen. Laten we het echt Europees doen. Ik zie dat veel politici blijven hangen in het nationale denken en dus eigenlijk vooral in nationale defensie investeren. Maar daarmee worden we niet echt onafhankelijk, want de NAVO werkt alleen met de VS. En als we dus de VS verliezen als betrouwbare partner, en dat vind ik een reëel risico, dan kunnen we nu nog steeds niet onze eigen broek ophouden, ook als we die extra investeringen doen. Daarom werk ik hier aan wetgeving om niet alleen ervoor te zorgen dat we snel de relevante investeringen kunnen doen, maar dat we het ook echt Europees en samen doen. Ja. En hoe kijkt u dan naar zo'n ambitie bijvoorbeeld bij de VDL? Ja. Netcar-fabriek voorheen die in Born ligt, waar nu een heel groot militair-industrieel complex zou moeten verschijnen. Ik vind dat hartstikke goed. Ja, ik word daar ook vrolijk van, want ik zie dat het innovatieve vermogen van de provincie Limburg en de mensen bij VDL wordt gebruikt om bij te dragen aan onze veiligheid. Nederland is innovatief en kan ook een grote bijdrage leveren aan de Europese veiligheid. En daarvoor is het nodig dat we dingen anders gaan inrichten dan hiervoor. En daar is het VDL eigenlijk een goed voorbeeld van, vind ik. Ik zag u nog pleiten voor een Europese inlichtingendienst. Ja, zeker. Wij zijn voor een Europees leger. Uiteindelijk denken wij dat dat de beste manier is en de goedkoopste manier om ervoor te zorgen dat de Russen nooit de Europese Unie gaan aanvallen. Ja. Ja, misschien wel wat ik een beetje mis in de discussie, of vaak mis in de discussie, is veiligheid in brede zin. Hè? Want wij moeten heel veel investeren in spullen, maar wij moeten ook heel veel investeren in mensen. Mensen die zich willen aansluiten bij Defensie. Mensen die zich willen aansluiten bij sectoren die heel belangrijk zijn voor Defensie. Onze vakmensen. Goede mbo'ers die willen gaan werken in al deze cruciale sectoren en industrieën. En daarom denk ik dat de investeringen en al het geld wat erbij komt, niet alleen geïnvesteerd moet worden in hardware, maar ook in skills, in vaardigheden. Ja. En alleen op die manier gaan we echt weerbaar worden. En als er zoveel substantieel geld naar Defensie zou moeten, waar moet het vandaan komen?
Waar moet het af? Voor mij is dat, voor D66 sowieso, is dat niet per se een zero-sum game. Hè? Dus wij geloven dat de begroting van de Europese Unie best wel zou kunnen groeien. Wij zouden veel meer eigen inkomsten kunnen binnenhalen. Wij zouden bijvoorbeeld dingen zoals een digitale tax kunnen invoeren, een digitale belasting. Dus het is niet van wat wij naar Defensie gaan uitgeven, kunnen we niet in sociaal beleid investeren. Dat lijkt me een beetje te zwart-wit. Ja, maar we kunnen goed zeggen dat Defensie eigenlijk betaald zou moeten worden vanuit Europese geld, vanuit Europese financiering. Nee, niet alleen. Nee. Ik denk dat dat wel een verhaal is. Hè. Dus landen hebben hun eigen bijdrage. En dan wij als Europese Unie zouden veel meer, zoals Renier zei, onze eigen broek moeten kunnen ophouden. En wat mij betreft zijn Europese leningen daar ook een goed idee bij. Want dan zorg je ervoor dat je gezamenlijk de lasten draagt. En zorg je ervoor dat de nationale begroting er niet te hard door geraakt wordt. Ja. Zou dat iets zijn voor het nieuwe kabinet? Gezamenlijke Europese leningen voor Defensie? Voor Defensie sluiten we die als D66 helemaal niet. Sterker nog, stond in onze verkiezingsprogramma. Ja. En wij weten dat andere partijen, als het gaat om heel gerichte investeringen in Defensie met een goed plan voor de terugbetaling daarvan, dat zij principieel niet helemaal tegen zijn. Nee, mogen we het Eurobonds noemen? Dat is een kwestie van definitie. Maakt mij niet uit wat je het noemt. Ja, sommige mensen worden heel zenuwachtig van het woord eurobonds. Dus ja, als het moet noemen we het wat anders. Het belangrijkste is dat het wel gebeurt. Nee, maar een constructie zoals we die ook hebben gehad, bijvoorbeeld bij die coronafinanciering, dat er een labeltje aan hangt. Ja, maar met beter oversight van het Europees Parlement zou ik daaraan willen toevoegen. Ik denk dat wij daar ook elkaar heel goed kunnen invinden. Want wat wij hebben gezien met de corona-herstelfonds is dat heel veel geld ging naar de lidstaten. En vervolgens weten we niet heel goed wat er daarmee wordt gedaan. En daar word ik wel als controleur van uitvoerende machten, van de commissie, word ik heel erg zenuwachtig. Ja, oké. Is bij deze ook genoteerd. Wellicht nemen ze het mee dadelijk in de formatiebespreking. Je weet het niet, we gaan naar de geboortecijfers. Want we deden onderzoek de afgelopen weken naar de implicaties van die lage vruchtbaarheidscijfers. Niet alleen in Limburg, ook in Nederland en eigenlijk in heel Europa. Dit zijn de statistieken zoals we die vonden bij Statista. Frankrijk staat er nog in 2024 met een statistiek met een cijfer van 1,64 kind per vrouw, want daar gaat het over. Duitsland zit er wat onder, Nederland ook met 1,43. Europa zit gemiddeld wat lager. Limburg met 1,35, België zit daar iets boven en Spanje in deze statistieken op 1,22. Ik heb ook wel eens lagere cijfers gezien, maar laag is het in ieder geval, mevrouw Garcia, want daarom hebben we hem ook nog even meegenomen. Hè. U bent niet alleen Nederlands, maar ook Spaans. Ja. En ik wil er nog even bij zeggen dat voor een balans tussen het aantal geborenen en het aantal overledenen elke vrouw 2,1 kind zou moeten hebben. Dus daar zitten we met 1,35 of zelfs 1,40 fors onder. Meneer Latte, u vindt dat dit punt veel hoger op de politieke agenda moet. Ja, maar er was net al een pleidooi, hoorde ik ongemerkt, over investeren in mensen vanwege defensie. Ik denk, nou, dan mensen, dat zijn ook kinderen die wel of niet geboren worden. Dus investeren op langere termijn in mensen betekent dus ook zorgen dat ouders die kinderen krijgen, dat die geholpen worden in dat investeren. Al gaat het maar over school gaan, maar ook positieve houding ten aanzien van kinderen krijgen. En 1,35, er wordt altijd gesproken over het kindertal. Hè? Ik denk, ik zou eens de bewustwording van het feit dat we in een crisis zitten, die is er niet. En misschien moet in plaats van een gemiddeld kindertal, moeten we het hebben over babyschaarste. Want we hebben gewoon babyschaarste, oftewel een babytekort. Met 1,35 heb je de volgende generatie ongeveer 1/3 kleiner. Langs natuurlijke weg. Dus Europa verdwijnt een beetje, zou je kunnen zeggen. Ja, maar waarom is het een probleem? Wat we net hoorden, we moeten investeren in nakomelingen om Europa in stand te houden. Om het karakter van Europa in stand te houden. Wie gaat straks al die ouderen verzorgen? Een samenleving die zichzelf niet meer vervangt is uiteindelijk in wezen ten dode opgeschreven. Ja, maar Nou ja, we hebben gezien natuurlijk in Limburg bijvoorbeeld, en u heeft er zelf nog aan meegeschreven in een plan voor de provincie, dat eigenlijk zelfs met een geboortecijfer van 1,35 kind per vrouw, Limburg toch fors gegroeid is, of tenminste fors gegroeid is de laatste 5 jaar. Ja. Dus dat het ook qua
arbeidskrachten op niveau blijft. Nee, maar dan komt het punt natuurlijk, we merken het niet dat de families krimpen, omdat we immigratieland, immigratie Europa, immigratieprovincie zijn geworden. Alleen dat geeft een andere problematiek. Namelijk ook de nieuwe mensen, dat zie je in de Limburgse ook. Een steeds groter deel van de opvolgers op de arbeidsmarkt is in het buitenland geboren. Je weet niet zeker of ze de taal begrijpen. Of ze, misschien kunnen ze technisch lezen, maar inhoudelijk weten ze niet wat ze hebben gelezen. Ik denk dan aan de onveiligheid op je werkplek, bijvoorbeeld. Hè. Je hebt echt wat mensen nodig die dat goed doen. Dus het vergt nu, en dat is een van de plannen van de provincie, extra inspanning om juist al die kinderen, nu in het Limburgse, die waarschijnlijk de Nederlandse taal niet goed spreken, om daar extra op te letten. Je moet extra investeren in eerste generatie vrouwen uit verre streken, om die ook op de arbeidsmarkt te krijgen. Dus het meedoen in die samenleving gaat heel wat energie kosten. Mijn verhaal gaat niet over dat ik tegen immigratie ben, maar we moeten even een puntje precies neerzetten wat er gaande is op dit moment. We hebben Nederland totaal een bevolkingsexplosie van 100.000 per jaar en een natuurlijke krimp negatief. Kan een keer gebeuren, maar als je dat permanent hebt, jaar in jaar uit, dan krijg je wel een samenleving waarbij je moet afvragen, waar zit straks over 10, 20 jaar de sociale samenhang? Ja. Gaat die komen of niet? Er wordt een beetje te naïef over gedacht dat dat vanzelf komt. Het komt niet vanzelf. Dus mijn pleidooi zou zijn ietsje minder bevolkingsgroei. Wat overigens ook de Staatscommissie Demografische Ontwikkelingen zegt. We moeten minder groei hebben, anders kunnen we de samenleving niet in stand houden. En minder groei betekent minder immigratie. En ietsje meer aandacht voor dat babytekort, zodat dat we meer een normale migratieniveau en een normale natuurlijke groei hebben. We hoeven echt niet naar 2,1 kind per vrouw, dat is onzin. Maar we moeten vooral voorkomen dat we naar Spaanse toestanden krijgen. Dat we naar 1-2 gaan, of Koreaanse toestanden zelfs. En dat gevaar is niet ondenkbaar, maar er wordt ook in de politiek wat al te gemakkelijk over gesproken. Oh, dat komt wel goed, oh, dat gaat wel weer tijdelijk. En we hebben zo gezegd, nee, heel veel problemen die nu aan ontstaan zijn, dat kun je al zien, die worden alleen maar heftiger als er niet echt bewust wordt gesproken over hoe zit het nou met die natuurlijke groei. En hoe zit het met de verhouding tussen groei door migratie en natuurlijke groei. Dat mag best wat meer in balans komen. U had het over Spaanse toestanden. Ja. Mevrouw Garcia. Nou, als enige migrant aan tafel, ik wil wat over zeggen. Ja, nou ja, ten eerste, de eerste vraag is dan natuurlijk, Spanje heeft al langer een lager geboortecijfer. Ja. Hoe wordt het daar gezien en beleefd? Het wordt gezien zeker als problematisch, maar ik denk dat dat komt met name omdat het ook beleefd als problematisch wordt. Als ik in mijn omgeving in Spanje kijk, zie ik heel veel vrienden van mijn leeftijd, ik ben 42, die 4 jaar later dan ik uit huis zijn gegaan. Omdat dat niet betaalbaar was. Wij zijn meerderjarigen geworden, zeg maar, bijna aan het begin van de financiële crisis. Of tenminste, wij zijn afgestudeerd aan het begin van de financiële crisis. Waardoor bij mijn generatie in een zeer, zeer negatieve economische omstandigheden terecht is gekomen. En je ziet wel dat het probleem met toegang tot een woning enorm veel consequenties heeft voor het stichten van een gezin. Dat baanonzekerheid enorm veel consequenties heeft voor de keuzes die iemand maakt. En al die economische financiële factoren hebben natuurlijk wel een direct weergave in hoeveel kinderen mensen beslissen te proberen te hebben of te krijgen. En daarbij speelt ook iets, en dat is dat hierdoor worden ouders steeds ouder. Of de leeftijd van de eerste kinderen in Spanje is echt heel hoog. En dat betekent dus dat heel veel stellen, heel veel vrouwen, heel veel mannen toch wel met extra vruchtbaarheidsproblemen geconfronteerd worden. Ja. Dus het is wel een soort van vicieuze cirkel. Ja. En het komt allemaal vanwege slecht beleid aan de basis op gebied van bijvoorbeeld toegang tot een woning. Ja, maar ik vind dat slecht beleid. Maar dat slechte beleid dat komt weer voort uit het feit dat onze overheden, Spanje, misschien ook in Nederland,
het kinderen krijgen hebben gemaakt tot iets van, dat is je persoonlijke keuze. En als je kinderen hebt, betaal het ook maar zelf. En kijk maar hoe je ze opvoedt en ook de studie. Terwijl ik vind, en daarom moet de politiek veel bewuster worden dat het een probleem is, dat we babyschaarste hebben. Ze moeten het veel meer, als ze het erkennen dat het een probleem is, dan kun je ook het positief gaan framen dat mensen überhaupt zich willen inzetten om kinderen nog op te voeden, groot te brengen. En je moet de omstandigheden creëren. Ja, maar die omstandigheden creëer je pas in deze situaties als we een samenleving krijgen die het als probleem gaat zien dat sommige mensen hun wensen niet kunnen realiseren. Als dat bewust wordt, daarom zeg ik bewust van, we hebben een babyschaarste. Laat dat goed doordringen. En dan pas wordt het een probleem. Hoe komt dat dan? Bijvoorbeeld geen woningen. Zwangerschapsdiscriminatie op het werk. Absoluut. De carrière wordt gehinderd. Absoluut. Het wordt te duur. Straks moeten die kinderen studeren, kan ik niet betalen. Weinig opvangplekken. Ja, al dit soort, dat zou eigenlijk geen overweging moeten zijn bij die maar mensen. daar zijn wij als Europa, zeker binnen de Vrouwenrecht- en Gendergelijkheidscommissie en de Sociale Zakencommissie, heel hard aan het nadenken over hoe wij dit beter kunnen regelen. Ja. En welke rol... Maar gebruik dan ook het woord babytekort en babyschaarste. Ik neem het zeker mee en dan in het Engels. Want hoe dat gaan we is dat echt een bewustwording vertalen? is nodig. Ja. En wij zijn u en ik, we zijn het eens over wat er speelt en hoe het is. Alleen, ik denk dat het grote publiek dat niet ziet, de politiek dat niet op korte termijn. Op korte termijn zijn jonge mensen worden gehinderd door de politiek in plaats van geholpen. En op lange termijn wordt de hele samenleving gehinderd. Want ja, wat ik al zeg, de kinderen die nu niet geboren worden, hebben we straks ook niet op de arbeidsmarkt. En dan moeten er nog meer immigranten komen en dan krijgen we weer nieuwe aanpassingsproblemen. Terwijl de staatscommissie zegt het moet minder worden. Ja. Legt u daarmee ook niet heel veel druk bij individuele vrouwen, meiden? Nee, juist niet. Kijk, ik heb altijd bij CBS onderzoek gedaan naar de wens, kinderwens, mannen en vrouwen, twintigers. Hoeveel kinderen wil je graag? 2. Iedereen 2. En die druk die komt later, omdat je natuurlijk de realiteit hebt van je huis, van je baan, van het geld, van de partner, al dat soort dingen. Dus die druk... En nu in onze samenleving met die babytekorten moet je zorgen dat die druk weg is en dan laat je iedereen de vrijheid. Als het te moeilijk wordt, kinderen en baan, kinderopvang gratis, maar ook tijden aanpassen. Echt positief denken. Een werkgever, ik ken werkgevers die hebben dat inderdaad al geregeld. Zwangere vrouwen in ons bedrijf hebben wij elke dag even praten. Waar loop je tegenaan? Waar kunnen wij je mee helpen? Het is niet alleen de overheid. De hele samenleving moet bewust worden dat we die kinderen die er niet zijn ook nodig hebben. Help al die mensen, wat niet wil zeggen dat iedereen kinderen moet krijgen. Dat is weer een heel ander idee. Ja, want dat is juist het risico. Ja, dat is een risico, ik hou het heel kort. Als ik sommige collega's hier hoor aan de rechterkant van deze kamer, van dit huis. Nou, dan moeten vrouwen gewoon als babymachines worden ingezet. Nee, maar dat is en dat vind ik heel gevaarlijk. Nee, dat is gevaarlijk. Kinderen krijgen gezin. Ik zeg, de mensen die dat graag willen, dat moet je waarderen, die moet je helpen. Precies. Maar het is geen plicht. En moet bovendien, als dat allemaal zou lukken, ik schets nou ook een ideaalbeeld. Laat ik het zo zeggen. Stel dat het lukt. Ja, geloof maar niet dat we dan weer op 2,1 uitkomen. Maar het gaat erom dat we niet zakken, sorry, naar Spaanse toestanden, maar dat we misschien blijven bij 1,4. En misschien wordt het wel bij 1,5 of 1,6. We zullen dan nog altijd krimpen. Maar we moeten voorkomen dat we echt helemaal wegzakken met dat kindertal. Want de mensen die die kinderen hadden willen hebben, zijn ongelukkig. En de hele samenleving wordt straks ongelukkig, omdat er niemand meer is die de ouderen verzorgt of die de machines laat draaien. Ja. Het is echt fout wat nu gebeurt. Het woordje werkgever is gevallen. Mevrouw Garcia, we zagen u nog voorbij komen in een Insta-post waarin u blij bent over het feit dat er veranderingen op til zijn in het Europees Parlement. Ja, klopt. Wij hebben vorige week een belangrijke stemming gehad, hier in de plenaire week in Brussel. Daarmee hebben we als Europees Parlement gezegd, het mag dat straks moeders, helaas, alleen maar moeders, misschien wil René daar iets over zeggen. Voorlopig alleen maar moeders, maar oké, een stap in de stap, kunnen een machtiging geven aan een collega, zodat hun stem niet verloren gaat. Want op dit moment moeten zwangere Europarlementariërs of Europarlementariërs die net een baby hebben gekregen, de onmogelijke keuze maken om hun misschien gezondheid in risico brengen en hier te komen stemmen. Of met een heel klein babytje
hier naar Brussel of naar Straatsburg afreizen om te mogen stemmen. Want dat is ons democratisch mandaat. En in alle nationale parlementen was dit al goed geregeld, maar in het Europees Parlement nog niet. En nu is het voor zwangere vrouwen mogelijk om dus iemand anders voor hen te laten stemmen rondom de bevalling. Dat is een positieve stap. Wat mij betreft had het wel nog een stapje verder gemogen. Want toen mijn dochter werd geboren... Ja, onze dochter werd gelukkig niet geboren op het moment dat er een stemming plaatsvond. Want anders had ik die stemming gemist. Omdat ik de geboorte natuurlijk belangrijker vind. En ja, als er ooit nog meer kinderen komen in ons huishouden... dan blijft dat probleem bestaan. Dus we hebben een stap de goede richting ingezet als Europees Parlement. Maar nog niet ver genoeg. Ja. Nog even terugkomend op de lokale binding. Daar wilde ik graag nog wat over zeggen. Nou, daar wil ik hier nog wat zeggen. Dit vind ik dus uitstekend initiatief wat precies toont wat ik bedoel in het algemeen. Ja. Werkgevers moeten een positieve houding hebben ten aanzien van ouders, potentiële en nieuwe ouders. Daar ben ik het helemaal mee eens. Nou, dat vind ik het moet mogelijk zijn om kinderen te krijgen als je dat wil. Daarom moeten we het woningtekort aanpakken. Ja. En moeten we er ook voor zorgen dat kinderdagopvang voor iedereen gratis wordt. Want op dit moment, als ik het met mijn vrienden over heb... er zijn zoveel jonge gezinnen waarbij 2 werkende ouders... eigenlijk het salaris van een van die 2 werkende ouders... volledig naar de kinderdagopvang gaat. Dus ja, dat moedigt ook niet aan om te blijven werken bijvoorbeeld. Ja. Dat soort dingen zijn belangrijk om te doen. Maar over die lokale binding, met Volt in Maastricht hebben we een idee om juist voor alle nieuwkomers gratis Nederlandse taallessen te gaan geven. Zodat bijvoorbeeld de internationale studenten die naar Nederland en naar Maastricht specifiek komen, dat die daar ook blijven. We zien dat in Eindhoven de helft van de internationale studenten die daar afstudeert, daar ook in de regio blijft werken. Terwijl in Maastricht dat ongeveer 1 op de 10 is. Nou, dat heeft misschien ook met het banenaanbod en de werkgelegenheid te maken. Maar dat kan veel hoger. En Nederlandse taal gaat daarbij helpen. En het zou helemaal mooi zijn als ze dan ook nog echt Maastrichts leren. Maar daar ben ik zelf ook nog niet echt de goede kant op aan het gaan. Nee, maar nou, in Friesland loopt het wel aardig, hoor. Ja? Ik zie heel veel nieuwkomers. Jij spreekt bij Fries, ons. toch? Nou, het spreken is een groot woord, maar ik versta het wel. Okay. Nee, maar wat ik wilde zeggen is, de lokale binding is zeker belangrijk. Ja. Maar ik word heel vrolijk van elke keer dat ik in de voetbalkantine loop in mijn dorp, in Gorredijk. En ik zie ook kinderen van nieuwkomers en tweede generatie Nederlanders die, gewoon die zijn er gewoon. Ja, het Gideon. En Gideon. Ze spreken dat is een andere Fries. groep natuurlijk. Hè. Studenten is een heel andere groep. Maar dit zijn gewoon nieuwkomers uit bijvoorbeeld vluchtelingengezinnen. Nee, dat bedoel ik. Een hele andere groep. Dus dat geeft aan dat je ook die groep moet je op extra op inzetten. En dat is ook wat de provincie eigenlijk bedoelt. Op welke groepen moeten we letten? Een talent charter noemen ze het. Van extra inzet, taal misschien, maar ook cultuur. Karakter leren van de omgeving voor juist die nieuwkomers, eerste generatie vluchtelingen. We moeten niet vergeten dat een deel van de groei van Limburg is, dat zijn asielmigranten die van Ter Apel naar Limburg worden gestuurd. Toevallig. Daar hebben ze niet voor gekozen. Dat is gewoon toevallig zo. Ze hadden net zo goed in Friesland. Maar wij hebben een verantwoordelijkheid. Daar moet je wel rekening mee houden. Dat dus niet vanzelfsprekend de mensen zijn die zeggen, ik vind het zo leuk om naar Limburg te gaan. Zo werkt het niet. Integratie is natuurlijk belangrijk, maar eigenlijk een veel groter gedeelte is arbeidsmigratie. En het is een feit dat we grote arbeidstekorten gaan krijgen. En dat gaat problematisch worden in de toekomst. En dan moeten we als Europa dus zeggen, oké, hoe gaan we ervoor zorgen dat we de arbeidsmigratie krijgen die we willen en nodig hebben. En daarom hebben we met Volt hier gewerkt aan een idee van een talentenpool, waarbij je eigenlijk de mensen die naar Europa willen komen matcht aan de werkgelegenheid die hier daadwerkelijk is. Ja. Maar ook hiervoor weer politiek. Ik ben geen politicus, maar een wetenschapper. Korte termijn interessant. Maar bij hetzelfde verhaal hoort ook, lange termijn hebben we ook die kinderen nodig, want we hebben minder immigranten nodig. Dus het moet samen. Ja. En nu. Ja. We kunnen meteen even kijken, want het UWV luidde de noodklok omdat in Limburg 175.000 mensen met pensioen gaan de komende 15 jaar. En er lang niet genoeg jongeren zijn om die plekken op te vullen. De wetenschapper van de Universiteit van Maastricht, Frank Curvers, die zei het zo. Het aantal vacatures ten opzichte van werkelozen, dat is all-time high. Dat is niet eerder vertoond na de Tweede Wereldoorlog. Voor nu richten wij ons op Zuid-Europese landen en zijn we er al in geslaagd om 6 mensen uit die gebieden, Spanje, Frankrijk, Portugal, Italië, om die te werven en die gaan in de komende maanden hier starten. Zuiderland worstelt al langere tijd met een personeelstekort. Waar het ziekenhuis in eerste instantie zocht naar arbeidskrachten in de Filipijnen, zo richt Zuiderland zich nu op Zuid-Europa. Migratie is één van de middelen
om de toekomende tekorten te dekken. En die tekorten zullen niet toenemen. We hebben veel maatschappelijke ambities. We willen meer woningen bouwen. We willen meer mensen in defensie. Voor de zorg hebben we mensen nodig. Er is al een tekort aan mensen, dus waar krijgen we die mensen vandaan? En migratie is dan één van de middelen. Ja, een van de middelen dus. En een aantal verpleegsters uit Spanje start nu in Zuiderland, in Sittard-Geleen en in Heerlen. Mevrouw Garcia, kunt u ze missen? Ja, Spanje kan ze wel missen, want Spanje heeft enorme stappen gemaakt de afgelopen 30 jaar in het opleiden van beroepen zoals bijvoorbeeld verpleegkundigen en tandartsen, maar 2 te noemen. En in Spanje komen ze niet aan het werk of zijn de werkomstandigheden slechter dan hier in Nederland. Dus ik weet nog, toen ik nog in Madrid woonde en ik begon een beetje Nederlands te leren, zoals de basisbegrippen. Toen zat ik op een taalschool en daar waren ze bezig met Nederlands leren aan heel veel tandartsen die vervolgens naar Nederland zouden komen werken. Dus zo zie je wel dat ook de Europese arbeidsmarkt prima werkt. Maar wat ik ook wilde zeggen is dat in Spanje is op dit moment zo'n beetje kampioen groei, economische groei van de Europese Unie. En alle economisten zijn het met elkaar eens, komt door migratie. En een goede aanpak van migratie en slimme keuzes daarin te maken. Dus ik denk dat wij ook niet uit het oog moeten verliezen. De enorme kansen van migratie in de zin van Spanjaarden die vanuit het buitenland geld terugsturen? Of mensen die in Spanje komen werken en zo? Nee, mensen die in Spanje komen werken en bijdragen aan gigantische, in ieder geval voor Europese maatstaven op dit moment, gigantische economische groei. Maar ja, dan vraag ik me weer af, zijn dat dan misschien ook de tuinbouwers die we hier kwijt willen? Want ik bedoel, Spanje wordt ook tomaten gekweekt, maar dan komen de werkers uit Marokko. Ja, dat is hetzelfde probleem. En dan gaat het economisch heel erg goed, omdat die mensen natuurlijk te weinig verdienen. Of niet legaal werken. Nou, dat is in Spanje ook het geval. Zeker. En daarom vind ik niet zo'n gek idee. Kijk, er zijn heel veel mensen, heel veel irreguliëre migranten die al heel veel jaren in Spanje zitten. Denk ik dat in veel grotere getallen dan in Nederland. En wat de regering daar heeft besloten op een moment, op verschillende momenten, is oké, deze mensen dragen enorm bij. Maar ze worden behoorlijk uitgebuit door werkgevers vanwege de irreguliere situatie waarin ze zitten. Dus laten ze we papieren geven, dan hebben we inkomsten aan de belastingkant en meer toezicht en meer oog op de omstandigheden waarin deze mensen wonen. Ja. En dat werkt heel goed voor onze economie. Ja. Geografisch gezien zit Spanje natuurlijk heel dicht bij Afrika, waar op dit moment nog de meeste baby's geboren worden, waar nog een bevolkingsexplosie, meneer Latte, als ik u mag parafraseren, plaats gaat vinden. Vindt plaats. Zijn er in Spanje dan zaken zoals bijvoorbeeld een tijdelijk visum waar Nederland veel van kan leren? Ja, er zijn al experimenten gedaan met Marokko met name voor circulaire migratie. Dus dat zijn, in Frankrijk doen ze dat ook. Maar dat betekent dat mensen krijgen een werkvisum voor 3 jaar voor een specifieke seizoen. Wel met de afspraak, na afloop ga je wel terug. Dan heb je voldoende verdiend om in ieder geval terug in je land van herkomst. En waarschijnlijk geen gezinsvolgers, geen gezinshereniging. Over het algemeen niet. Over het algemeen niet. Maar dat maakt heel veel uit in de aantallen. Hè? Want dan, als ze inderdaad na 3 jaar, binnen die 3 jaar ook weer een gezin laten komen, niet alleen de aantallen groeien, maar ook kinderen naar school, de scholen kunnen niet aan, dat soort dingen allemaal. Ja, maar in Spanje, in Spanje hebben we ook een probleem van enorme, of hebben Spanjaarden, hebben wij als Europa, denk ik, echt een probleem met grote gebieden waar er... Ontvolking. Ja, niet omvolking, maar ontvolking. Excuseer. Waarin echt geen kinderen meer zijn en de dorpen die lopen leeg en gaan dood. Ja. Dus migratie kan daar een enorme boost in geven om deze gebieden levendig te houden. Toevallig werkt mijn vrouw in het Zuiderland, dus het was leuk om even die werkplek te zien. En dat arbeidstekort waar ik het eerder over had, dat is er dus nu al. En ik vind het heel goed, want we willen graag goede zorg kunnen leveren. Dat er mensen zijn uit bijvoorbeeld Spanje die dan daar komen om dat te leveren. Wat ook een onderdeel van de oplossing moet gaan zijn, is dat we technologie omarmen. Heel veel tijd van bijvoorbeeld mijn vrouw en haar collega's gaat nu nog zitten in administratieve taken. En als je dat met behulp van bijvoorbeeld kunstmatige intelligentie automatiseert, dan kan je ervoor zorgen dat er meer tijd over is voor patiëntencontact. En ik denk daarnaast dat
betere en ruimere openingstijden, bijvoorbeeld een kinderdagopvang in een ziekenhuis, ervoor zal zorgen dat veel meer mensen in het ziekenhuis bereid zijn om meer te gaan werken. Die openingstijden van de kinderdagverblijven sluiten namelijk nu niet aan bij de openingstijden van de ziekenhuizen. Dat zorgt bij ons thuis voor een logistieke puzzel die iedere week weer uitdagend is. En dat hebben veel meer mensen. En het zou dus helpen om dat ook beter op elkaar aan te laten sluiten, zodat we geen arbeidstekort in de zorg krijgen. Wat ik denk dat buiten kijf staat, is dat werk de beste motor voor integratie is. Uiteraard. Dat heb ik zelf ervaren in eigen lijve. Maar ik denk dat daarom is het zo belangrijk dat wij, mede op initiatief van D66, het mogelijk hebben gemaakt om in Nederland asielzoekers vaker en langer en vaker langer aan het werk te houden. En de UWW zegt dat werkt als een tierenlier, want er zijn zoveel vacatures en onze arbeidsmarkt, onze bedrijven, MKB, die schreeuwen om personeel. Het klinkt, daar ben ik helemaal mee eens. Hè? Maar dan kijk ik in de statistieken en wat zie ik dan, ook voor het Limburgse. Op de eerste plaats, vrouwen werken minder dan mannen, maar ook minder dan Nederlandse vrouwen. En vrouwen van asielmigranten, die werken bijna niet. En dan denk ik, ja, die moeten juist wel meedoen. Uit die huizen, meedoen op de werkplaats. Dan leren ze de cultuur, leren ze de taal. En de kinderen worden opgevangen. Ik bedoel, dat moet een vanzelfsprekende organisatie zijn. Maar het verhaal is leuk als u dat vertelt. Daar ben ik helemaal mee eens. Alleen in de cijfers zie ik het niet. Met name bij de asielmigratie uit Oekraïne zie je dat dat heel goed gaat. Ja, dat zijn geen asiel. En daar zie je dat vanaf het eerste... Die vallen inderdaad officieel onder een andere Temporary Protection Directive. Maar het zijn vluchtelingen. En die mochten vanaf het eerste moment werken. En dat heeft zo'n positief effect gehad. Dus, maar er is een andere groep. De vrouwen werkten ook in de Oekraïne al. Maar de vrouwen die uit Afghanistan komen, die hebben in Afghanistan niet gewerkt. En die moeten hier... Nee, ik ben toevallig de voorzitter van de delegatie voor de relaties met Afghanistan. En ik weet heel goed dat heel veel vrouwen die gevlucht zijn naar Europa, uit Afghanistan, hadden echt carrières en loopbanen in Afghanistan. En waren ook in heel veel gevallen kostwinnaar. Dan moet het geen moeite zijn die statistieken binnenkort te veranderen. Nou, precies, dus... Maar ze zijn nu in de statistieken niet zichtbaar. Zeker. En in mijn rol als directeur van een openbare bibliotheek, voordat ik in het parlement kwam werken, heb ik gezien hoeveel moeite wij inderdaad nog moeten doen als samenleving om bepaalde groepen van migrantenvrouwen te bereiken. Ja. Maar de potentie daarin is gigantisch. Nou, en dat staat in die talent charter. Dus men wil die potentie uitbuiten, gebruiken. En dat is goed voor de samenleving, maar ook goed voor die vrouwen. Dus het is een win-win situatie. Nou, wat ik nog wilde zeggen is dat een van de slimste manieren om dat te doen is ervoor te zorgen dat je de belasting op loon heel erg verlaagt en de belasting op vermogen en erfbelasting verhoogt. Want als je die loonbelasting heel erg verlaagt, ja, dan gaat het ook veel meer lonen om te werken. En natuurlijk werk je niet alleen voor loon. Maar waarom moet dat aan de erfbelasting gekoppeld? Je kunt toch op zich al werken zinvoller maken of lonender maken. Dat stimuleert toch al? Dat hoeft toch niet daaraan gekoppeld te worden? Dat hoeft niet aan de erfbelasting gekoppeld te worden? Nou, de reden dat ik denk dat je voor vermogens- en erfbelasting daar tegenover moet zetten, is omdat we ontzettend hoge overheidsuitgaven hebben. Daar kan je misschien op sommige dingen korten, maar we moeten ook investeren, bijvoorbeeld in defensie. Dus moet je naast, als je zegt, ik ga deze belasting verlagen, moet je ook wel zeggen, oké, wat gaat er dan voor in de plaats komen? Maar als meer mensen werken, komt ook meer belasting weer binnen. Maar het belangrijkste punt wat ik wil zeggen is eigenlijk dat als we ervoor zorgen dat dus werken veel meer gaat lonen, dat mensen dan ook sneller weer meer gaan werken. Ja, maar dit is de sfeer die we een beetje willen in de formatie straks. Gewoon constructief met elkaar overleggen. Altijd heel constructief. Dus zeker. Ja. Ik ga jullie hartelijk bedanken, Raquel Garcia, Renier van Landschot, Jan Latte, voor jullie aanwezigheid vandaag. Volgende maand zijn we nog weer. Dan zijn we er onder andere met de mensen van de Stichting Gedachtegoed Mathieu Segers. Ondertussen dan 2 jaar geleden dat de hoogleraar uit Maastricht ons is ontvallen. En we zijn op visite, of tenminste we krijgen visite van studenten van het Vista College MBO'ers. Die konden lange tijd geen stage lopen hier in Europa. Maar dat kwam nu wel, hadden we allemaal te danken aan de Venlose Nisreen die hier begonnen is 2 maanden geleden. We zijn er dus weer volgende maand. Hele fijne avond. Dag.